Ik. Ik wil naar Sochi. Sjoerd de Vries is de wereldkampioen junioren. Maar dat is intussen alweer 6 jaar. Sjoerd wordt jarenlang zien als een groot talent. Maar de echte grote trobak, die komt er nog net. Hij schuurt al jaren in de top aan, maar die laatste stap had hij nog net in een dal maken. Nou, mijn seizoen kon wel wat beter. Alleen nog, ja, er zitten goede dingen in. Het is goed genoeg, denk ik. Ja? Nou ja, ik denk dat het de voorwaarden binnen sowieso om mij te kunnen doen. Ik dit hier wil het nog net heel dal. Hij plaatst hem wel voor de vrouwbekertoernooien op de 1000 meter, maar eindigde daarin 3 keer als 10e en 1 keer als 12e. Uitslagen kon wel beter. Alleen nog, de uitslagen kost ik wel weer. Ik koe er altijd wel weer een draai aan dat ze. Ik koe toch van mijn voordeelboertje, zeg maar. Dus ja, dat is nog een troef die ik helemaal in handen heb. Ik ben ontzettend fit en als ik die fitheid nog wat om kan boeren in snelheid, dan komt het weer precies goed. Best positief. Ja, heel positief. Ja. En mooi. Ja, nee, maar dat is het ik. Het is een lange wei en dat is een mooie wei. En, ja, aan het eind van de rit is een hele mooie kans. En het is zo mooi wijs als die op het KKT al verzilverst. Maar ik ga die wel eens dit seizoen wat minder positief zien. Dat is toch, dat is flink baalders om het samen uit te drukken. Ja, maar ik mag graag balen. En, nee, ja, dat klopt. Ik heb wel echt baald al dit seizoen. En alleen nog, ja, daar moest het ik wel wat in teken, of daar moest het wel wat in perspectief plaatsen. Natuurlijk riest het liefst al die wereldbekers en de NK's, maar de voorste mei. Alleen nog, eigenlijk dorst dat ik. Alleen nog, er was nog wel beter. Er was wel podiumrieden en er was wel winnen. Alleen nog, dat is een, daarna baals dan. Ja. Ja. Maar ja, het is een jongensdroom, ja. Ja, laat je wel eens in bed. Ik zei, als hij speelt, maar dit zou zo mooi worden. Ja, en net alleen nog te spelen mij wel, maar ik kom medailles. En dat is wel iets wat hij echt op snijtemorgen in april uit bed helpt om 100 kilometer te fietsen. Sjoerd riet op het kwalificatietoernooi 3 afstand. De 1500, de 1000 en de 1500 meter. Op waai naar het uitkomen litten van zijn dream, naar de Spelen. Sjoerd de Vries.